Today we're going to play Throw a Pet. So let's see what this is all about. Okay. Dus wachten en load en dan zullen we gaan spelen. Dus hier is zoals jullie kunnen zien, is aan de wereld. Hierdie twee is nog niet uit nie. Skip. Aan de wereld. Leaderboard. Training shop. Was nog. Ik klik op die lightning bolt om power te krijgen. En dan sta je net hier zo in gooi de pit. Oké. Ik heb het neergeramd op de waarden. Neergeramd. Om te kijken of je enige page kan kopen. Oké, die pit kopen. Hoe zei het? Ja. Common bunny. Dat is nog een. Common bunny. Inventory. Equipped. Oké, hij is geëquipped. Welkom sta je met die zo in. Hier gerand. Vier rand. Ik heb het nou niet geklikt daar niet. Rand. Dus je klikt basis hier dan loop in die rooi wat zit eruit en dan gooi je in je pit. Ai. Hier zo boys dat ik hoort dat ik kan collect. Krijg een drink in diamonds denk ik. Shards. 6 rand. $10. We gaan tot met 10 minuten, dan ga ik eerst afzetten van nu. $10. $10. En zo ga je aan. Reward collect. Zo bij training. Ik gooi nou eerst 18 meter. Ja, gooi maar ver nu. Zijn.
Dan klik je maar nou so en dan loop jy in die rooi en dan gooi jy jou pet. £19. Girlfriend. £17. En zo ga je aan tot je een miljoen tot bij het einde kan gooien. Ik ga nog niet weten wat je krijgt tot als je bij het einde gooit, maar dus nu hoe die game werkt. En dit is op Roblox. Dus throw a pit. Als je dit ook ons wil. Throw a pit is de game zijn naam. Zij. £92. Ik ga nou kijken of ik aan een page kan krijgen. Wow. Ik zal amper zeker dat ik kan. Niet doodchecken ook. Ik kan. En we eens kijken wat voor pitches hier binnen. Want eerst reconnect. Geef me zo 5 seconden. Dan zal ik weer inwees. Zij. Kijken of we ze aan een pit kan kopen. Uncommon orca. Inventory. Equipped. Zijn. Like and subscribe. You can like and subscribe to me. I'm new to YouTube videos, so please like and subscribe. And I'll make more content when I see people subscribing. And if you don't subscribe, that's also okay. I know some people doesn't have phones, so maybe it's not your phone, maybe it's your mom's phone or your dad's phone, so don't worry. So thank you very much for watching my video again. And yeah, bye, donkey.